belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Ja, mevrouw Van Huffelen, bezoek aan Curaçao, de kop is eraf tenminste. De eerste paar dagen zijn achter de rug. Hoe kijkt u erop terug? Nou ja, met heel veel plezier. Ik ben hier ooit een keer met vakantie geweest. Ik hoorde het, en ja. dat is al een tijdje geleden. Dus voor mij was het toch eigenlijk weer een nieuwe kennismaking met natuurlijk een prachtig eiland. Extra groen begrijp ik, omdat het de laatste tijd wat meer geregend heeft. Ik heb ook met heel veel mensen gesproken, niet alleen maar natuurlijk over alle kansen die hier zijn en alle mogelijkheden, maar zeker ook over de problemen die Curaçao heeft gekregen, vooral door ook COVID, maar ook al voor die tijd er waren en nou ja, wat mensen graag zouden zien dat er gaat gebeuren om dat aan te pakken. We gaan dadelijk over die kansen en die mogelijkheden hebben. In eerste instantie wilde ik u, zoals al meer mensen hebben gedaan, complimenteren over uw kleding. Want gisteren, de jurk heeft tot heel veel reacties op Curaçao geleid. Ja. Er zijn journalisten geweest die noemden het een ooievaar, maar anderen hadden meer verstand, zeiden dat het een troepial van Curaçao was. Ja, hij is speciaal gemaakt door een vriend van mij, een troepial, ja. Mooi. Nou, de kansen, u noemde het zelf al, Curaçao heeft 1000 kansen, maar ook heel veel problemen. Wat zijn de grote kansen? Ja, de kansen zijn er natuurlijk in de economie, hè, om verder te groeien in de komende tijd. Het is belangrijk dat er weer nieuwe werkgelegenheid komt, omdat er veel mensen op dit moment geen baan hebben. Ja. Voor een deel kan dat natuurlijk in de toeristische sector, maar het is ook van belang om te kijken naar andere economische kansen, bijvoorbeeld ook op het gebied van duurzame energie. Een van de kansen is natuurlijk ook om te werken aan het zorgen dat de kosten van levensonderhoud naar beneden gaan. Dat noemt u, dat is ook een belangrijk punt. Ja, want ik weet dat elektriciteit hier heel duur is. Ja. Dat je water moet natuurlijk gemaakt worden uit zeewater. En dat leidt ertoe dat veel mensen een heel groot deel van hun budget en ook vaak een te groot deel van hun budget kwijt zijn aan elektriciteit en aan water. Maar wat is de rol die Nederland daarin kan spelen? Nou, wat we hebben gezegd is dat we ook mee willen helpen te investeren via het Groenfonds en via duurzame energieregelingen in het duurzamer maken van de energievoorziening. En met zon- en windenergie kun je natuurlijk vaak goedkoper produceren dan op de huidige manier. En ja, zeker ook wanneer je die panelen op je eigen dak kunt leggen, dan kun je natuurlijk voor jezelf ook elektriciteit maken. Ik vraag het omdat dat zal een onderwerp zijn dat u in de komende jaren vaak te horen zal krijgen. Wat is de Curaçaose economie, wat kun je samenwerken en dergelijke en dergelijke. Nederland kan natuurlijk niet bepalen wat het energiebeleid van Curaçao is, maar we kan wel door onder meer dat Groenfonds en door subsidies en dergelijke daar een rol in spelen. Zeker, zeker. En ik vind het ook belangrijk dat het is natuurlijk helder dat de positie van Curaçao is een zelfstandig land in ons koninkrijk, kan ook zelfstandig uiteraard beslissingen nemen. En ik merk ook in heel veel gesprekken dat Curaçaonaren dat ook belangrijk vinden, die autonomie. En tegelijkertijd kunnen we ook samen veel doen. Ja. Kijk, Curaçao is een eiland en net zo goed als Nederland voor heel veel onderwerpen de Europese Unie heel erg nodig heeft, denk ik dat het ook voor Curaçao belangrijk is om met andere landen, en daar is Nederland natuurlijk een belangrijke partner in, maar dat kan natuurlijk ook met andere landen zijn, aan het werk gaat om de economie te verstevigen en ook om problemen aan te pakken. 1000 kansen, hoeveel problemen? Nou ja, dat weet ik niet helemaal, maar er zijn er ook veel. Ik heb ook gezien vandaag in de gesprekken die ik heb gevoerd dat er problemen zijn met de kwaliteit van het onderwijs. En niet alleen de gebouwen, maar soms ook dat kinderen de taal niet goed spreken en dan ook moeilijk kunnen leren. Want als je de taal niet goed spreekt, dan lukt het natuurlijk ook niet goed om te leren. Ik ben in een buurtcentrum geweest waar ik heb gezien dat er in de wijk Zapaté gewoon nog werk moet worden gedaan om de wegen aan te leggen, om het buurtcentrum verder te ontwikkelen en te zorgen dat mensen ook, dat de armoedeproblemen die daar zijn worden aangepakt. Want ja, je kunt natuurlijk allerlei mooie dromen hebben, maar als je niet te eten hebt of als je onvoldoende te eten hebt, ja, dan is het natuurlijk heel moeilijk om jezelf te ontwikkelen en dan kun je ook niet aan het werk. Verbaasde u dat? Want het dossier was nieuw voor u, u bent er meteen op ingedoken. Niet alle mensen in Nederland realiseren zich dat armoedeprobleem zo'n groot probleem op de eiland is. Was dat voor u al bekend? Ja, het was wel een beetje bekend, maar niet zo dat het zo omvangrijk was als ik heb gezien. En ik heb natuurlijk ook veel gezien, vooral ook door de pandemie, hoeveel ernstiger het is geworden. Omdat als je hier je baan kwijtraakt omdat een hotel moet sluiten, ja, dan heb je ook echt geen werk en geen inkomen meer. En dan moet je maar zien te overleven, wat natuurlijk een ongelooflijk ingewikkeld is, zeker als er heel veel mensen hun baan kwijt zijn. Dus dat de omvang daarvan zo groot en zo ernstig
was, dat wist ik niet. En ik vind het wel van belang om dat ook niet alleen maar ik dat nu weet. Nee. Maar het is natuurlijk ook heel belangrijk dat mensen in Nederland dat meer weten. Want niet alleen voor mij, maar voor heel veel Nederlanders is Curaçao natuurlijk toch ver weg. En een eiland waar je met vakantie gaat. En zelfs als je op vakantie bent, zie je het misschien niet eens. Nee. En dat hoeft natuurlijk ook niet altijd. Nee. Maar het is wel van belang dat we ons dat realiseren. Omdat hulp en bijstand, zoals het statuut zegt van het Koninkrijk, om elkaar te helpen natuurlijk echt wel belangrijk is. En dan toch ook weer die balans te vinden met de autonomie van het land zelf. Heeft u ter voorbereiding met uw voorganger gesproken over het dossier? En hoe ging Ja, dat? en ook met meerdere voorgangers. Want ik heb ook gesproken bijvoorbeeld met Alexander Pechtold en Tom de Graaf. Dus voorgangers die wat langer geleden hier geweest zijn, maar zeer veel hart hebben voor het Caribisch deel van ons Koninkrijk. Dat heeft mij natuurlijk ook geholpen om verder inzicht te krijgen. Zeker ook in de recente ontwikkelingen en alle afspraken die gemaakt zijn. Maar heeft me ook wel gestimuleerd om deze baan te gaan doen. Want zij waren zo enthousiast over Curaçao, maar ook over de andere eilanden, dat ze mij echt wel gestimuleerd hebben om dit ook te gaan doen. Ik ben blij dat te horen, want er zijn natuurlijk ook staatssecretarissen en ministers geweest die heel enthousiast begonnen, net zoals u nu bezig bent. En na verloop van tijd dachten, waar ben ik in hemelsnaam in verzeild geraakt. Meneer de Graaf verzuchtte nog wel eens hier toen hij hier kwam als minister, was hij toen geloof ik. En in de persconferentie werd ook genoemd, fijn dat u er bent, want de relatie met uw voorganger Knops ging niet zo goed. Op zijn laatst vooral. Hoe kun je je daarop voorbereiden? Hoe ik me kon voorbereiden op mijn baan? Nou ja, goed, door me zo goed mogelijk in te lezen natuurlijk op alle problemen en daar ook in Nederland met veel mensen over te spreken. Ik heb bijvoorbeeld ook een bijeenkomst gehad met de zogenaamde diaspora. Dus mensen die van Curaçao zijn, en ook van de andere eilanden en die in Nederland wonen. En die iets meer verteld hebben over hoe zij daar tegenaan kijken. Tegen wat hier aan de hand is en wat hier moet gebeuren. En waar ze van dromen ook vooral. En dat is toch wel iets wat me heeft geholpen. Maar goed, je weet het pas echt en je leert het pas echt als je er bent en als je ook een tijd bent. Want ik denk dat ik ook nog veel moet leren over wat hier speelt. En de gesprekken zullen soms, die zijn natuurlijk heel erg fijn en goed, maar we zullen soms ook wel wat strenger en minder blij met elkaar zijn. En dat moeten we ook doorheen, want een echte relatie is natuurlijk pas ook eentje als je elkaar ook de waarheid kunt zeggen. De waarheid kan zeggen, maar u hoort het al tijdens de persconferentie, dan valt een woord als rekolonisatie. We hebben bij de installatie van de coronafinanciën werden ook dergelijke harde woorden gebruikt. Bent u daarvoor gewaarschuwd dat als het niet helemaal geaccepteerd wordt wat u zegt, dat er dan woorden als kolonisator worden gebruikt? Ja, dat snap ik heel goed en ik begrijp ook wel, we hebben ook een verleden waarin dit een rol heeft gespeeld. Ja. Laten we daar duidelijk over zijn. Nederland, dit was een kolonie van Nederland. En slavernij is een probleem dat er is geweest en die geschiedenis kennen we, ik niet zo goed denk ik als veel mensen hier. Maar die is er natuurlijk en daar sta ik ook, dat begrijp ik. En dat mensen dan ook boos kunnen zijn en zeggen van ja, maar het moet ook wel, we moeten hier ook wel zelf kunnen bepalen wat we willen. Dat snap ik totaal. En ik ga ook heel graag met mensen daarover in gesprek. Want ik besef me dat. We hebben een hele zwarte pagina in ons verleden. Waar we gewoon over moeten praten en waar we moeten van beseffen. En ik ook moet leren beseffen wat dat vandaag de dag nog betekent. En tegelijkertijd zou ik ook heel graag samen verder willen. Ja. En daar moet je een goede weg in vinden. En dan moet je een weg vinden, ja. Bent u een aanpakker? Ja, ik denk het wel. Ja. Wat kunnen we verwachten op het punt van de barakken? Nou, we hebben gezien, ik ben bij de barakken geweest vandaag. Er is nieuwbouw daar, wat heel erg nodig was. En daar heeft Nederland ook aan meegeholpen, financieel aan meegeholpen om te zorgen dat er opnieuw gebouwd kon worden. En hopelijk wordt dat ook zo snel mogelijk afgebouwd. Maar het gaat natuurlijk ook over de omstandigheden waarin mensen daar leven. En die zijn zeker nog niet goed genoeg. En goede huisvesting is daar wel een onderdeel van. Maar het gaat ook over hoe de mensen behandeld worden. Hoe ze medisch worden behandeld, welke hulp ze krijgen, of ze ook rechtsbijstand krijgen. En daar moet het land Curaçao werk doen. En daar hebben we ook afspraken over gemaakt. Die afspraken zijn nog niet voldoende ingevuld. Dus premier Pisas en ik hebben ook over gesproken dat dat nu ook echt moet worden afgerond. Zodat wij onze financiële verplichtingen gaan afronden. Want mijn voorganger heeft gezegd, ik stop nu met betalen totdat het ook echt is opgelost.
En dat is wel de intentie. Dat het en dat wordt ik wil ook heel graag dat gewoon weer, dat we weer verder kunnen. Want het doel is om te zorgen niet alleen maar voor goede huisvesting, maar voor goede behandeling van de mensen die daar zijn. Maar u gaat er naartoe met de minister-president en ik heb hem net ook al even gesproken. Die zegt ook van ja, de verbouwing ging ook niet zo goed. Omdat we problemen hadden met de aanlevering van spullen. Er zijn veel ziektes en dergelijke. Aan de andere kant heb je dan organisaties als Amnesty International en ook hier op Curaçao heb je mensenrechtenorganisaties die zeggen van ja, wat daar gebeurt, dat is wel heel erg ernstig en daar moet echt daadwerkelijk iets aan veranderd worden. Praat u ook met die andere kant? Met Amnesty bijvoorbeeld? Ja? Ja, zeker. Voordat ik hier naartoe ging heb ik met de directeur van Amnesty in Nederland gesproken die het rapport heeft gemaakt. Zij komen ook binnenkort terug. In maart heb ik begrepen. Ja, en de minister-president heeft ook aangegeven dat, ik heb gezegd, ik vind het belangrijk dat zij ook kunnen gaan kijken daar. Dat zij ook kunnen zien wat er gebeurt. En dat gaat ook gebeuren, ga ik vanuit. Ja. Ook daartussen, zo tussen de ene partij en de andere partij probeert u om een oplossing te komen? Nou ja, dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. Want het is natuurlijk, ja, wat ik ook vandaag in de persconferentie zei, er zijn mensen die hier naartoe komen omdat ze in het land waar ze vandaan komen gewoon geen toekomst zien. En tegelijkertijd kunnen ze ook niet allemaal hier komen wonen en werken. Maar zolang ze hier zijn en zolang ze hier opgevangen worden, is het ook van belang dat dat op een manier gebeurt die menswaardig is. En daar heeft Curaçao een taak te doen. En wij hebben ook een taak te doen, namelijk te zorgen dat die huisvesting er ook komt. Ander onderwerp, onderwijs. U heeft al een brief gekregen van de schoolbestuur. U heeft al antwoord gegeven. U weet van het gedoe daarover dat de minister hier niet wilde. Het jammer vond dat hij geen kopie daarvan gekregen heeft. U heeft gezegd, luister goed, het is een zaak van de autonomie van Curaçao, het onderwijs. Gaat het u wel aan het hart? Moet daar iets veranderen? Nou, het is een onderwerp wat we ook in de COHO hebben aangesproken, Ja. Want wij vinden het ongelooflijk belangrijk dat het niet alleen maar... Natuurlijk is onderwijs een zaak van het land Curaçao, maar dat zou te makkelijk zijn. Het is dus ook onderdeel van het landspakket om met elkaar te kijken wat moet er gebeuren om het onderwijs te verbeteren en wat moeten we doen ook om de onderwijshuisvesting te verbeteren. En daar zijn ook middelen voor gereserveerd om dat aan te pakken. Dus dat doen we samen met Curaçao, met het land en met de regering om te zorgen dat het ook echt beter gaat worden. Maar, en dat zal ook wel, onderwijs is, en dat hebben veel mensen mij ook gezegd, zo ontzettend essentieel. Ja. Maar waardeert u het dat ze meteen u aanschrijven? Nou ja, ik begrijp dat mensen die zich ergens heel erg gepassioneerd over zijn en het graag beter willen, dat ze alle middelen aangrijpen. En ik begrijp dus ook dat ze mij een brief sturen. Maar dat is natuurlijk ook iets waar ik met de minister van Onderwijs over gesproken heb. We moeten samen aan het werk. En ik begrijp het dat mensen die schoolbesturen ook echt wel vinden dat het ook echt tijd is dat er wat gaat gebeuren. Daar zullen we het in de komende jaren nog vaker over hebben, neem ik aan. Nog een laatste onderwerp, COHO. Hoe ziet u het COHO? Wordt dat een gebouw midden op het Wilhelminaplein, dat heet COHO en vanuit daaruit wordt de hervorming op Curaçao geïnstalleerd? Wordt dat iets vanuit Nederland? Wat kan de burger, die zoveel gehoord heeft over COHO, daarvan verwachten? Nou ja, waar het over gaat is eigenlijk dat we hebben met elkaar afspraken gemaakt over de veranderingen die we graag willen voor Curaçao. En dat zit voor een deel in het verbeteren van de financiën, er zit voor een deel natuurlijk onderwijs bijvoorbeeld in. En ik hoop vooral dat Curaçaoenaren daar iets van gaan merken in de zin van dat ze verbeteringen zien. Ja. Want daar is het op gericht. Verbeteringen inderdaad in termen van onderwijs, op het gebied van armoedebestrijding. Maar het zal best nog wel even soms op zich laten wachten. Ik weet bijvoorbeeld dat de minister van Financiën hier werkte aan de belastingen, dat hij ook dat die compliance belangrijk vindt, dat mensen, zeker die rijker zijn, ook hun belastingen betalen. En daar hoop ik wel dat we met die middelen ook snel iets kunnen doen wat Curaçao kan zien. Maar dat is natuurlijk niet altijd van de ene dag op de andere zomaar zichtbaar voor iedereen. Wat van belang is wat mij betreft is niet dat het een kantoor is en niet dat het mensen zijn die met elkaar in gesprek zijn, maar vooral dat het tot effecten leidt. Concreet is, ja. En zorgt dat de economie weer gaat groeien, dat er echt concrete verbeteringen in het onderwijs komen, in de onderwijshuisvesting. En dat we bijvoorbeeld op het gebied van die kosten voor energie ook in de komende jaren echt stappen vooruit kunnen zien. Ik wens u daar succes mee. Dank u wel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.